zien of we nog een paar legen kennen. Je kan echt merken dat de mensen nog in de tuin aan het binnen. En ja, het waar is natuurlijk super mooi. Dus ja, dat kun je begrijpen, hè? Dat iedereen die nou thuis zit, dat hij in de tuin gaat. En dat kan ik echt merken. We hebben veel meer groenafval als een paar weken geleden. Ja. En dat geldt voor gries ook trouwens. Dan gaan we deze week toevallig groen. En dan week is het weer gries en dan gaan we maar vanuit dat er weer een mooi brood is. Ja. En normaal gesproken dan kan ik het altijd mooi in 2 bakken volhouden per dag. Maar dat lukt me nou net. Ik denk dat ik nou 2 heel sowieso wil gaan. Nou, op zich is dat net een groot probleem. Ja, dat valt best goed aan. Maar ja, dat wordt een beetje later. Als oors. Dat is. We hebben altijd wel mooi op die kleur. En maar ja, nou is het wel eens wat later. Waar wij nog wel eens wat last van hadden, is dat de meesten de auto's ervoor zetten. Ja, dat ben ik probleem met thuis. Ja, dan hadden ze net eerlijk gehad dat ze goed vrijstaan hadden. En dat is nog wel eens een keer een beetje lastig. En het is vaak drukker in de streep dan zoals, omdat er veel meer auto's staan. En dat is wel eens wat hinderlijk, want ja, normaal hebben we wel eens wat capriolen uit heli om er goed bij te komen natuurlijk. Dus deksels die matten dicht eigenlijk. En ja, als wij ze dan oppakken, zeg maar de grieper, dan komt er op een gegeven moment een punt al uit die container wat scheef en dan valt al die rommel eraf. Wat er vol in zit. En oh, deze stort ik wat nauw. Maar ja, nou die rommel op de grond valt, ja, ik dat er 40 of 50 keer uit maakt ja, daar heb ik niet tijd voor. Wij maken gemiddeld een 1200 containers liggen. En dan is er eigenlijk net vol ruimte om een oortje en rotzooi op te roemen. En daar heb ik net zo vol behoefte aan trouwens. En dat is ben vaak, nou ja, er weet zelf wat erin zit. Het is het mooiste spul altijd net. En nou ja, als je altijd mijn eigen schuld is dat er omvalt en nou, dan moet ik het wel op. Maar als het de mensen hun eigen schuld is, dan leer ik ze vaak lezen. En dat jouwt bij mensen kan ik wel wat frustratie misschien. Maar ja, ze moeten een beetje begrip gaan. En als ze wat te volle rommel gaan, ja, dan moet ze zorgen dat er een container bij komt of zo. Dan kunnen ze de gemeente wel bellen en misschien dat die een oplossing gaat aan. Ja. Maar ja, daar komen wij dan veel net door. Ik hoef alleen met een leegje uiteraard. Ja, de mensen staan al even te zien. Hè? Dus ja, het verveelt nooit eigenlijk. En straks nou ga ik de bak vol. Nou ja, dan maak ik even naar de koeling en dan zet ik daar even een naaie bak op. En dan kom ik hier straks weer. Als je kijkt zien, deze containers staan vrij tegen bij elkaar en dan past die middelste balken, die past er eigenlijk net goed tussen. En dan vooral beginnen dat voor u is heel lastig. Dat kan al je krijgt zo wat, juist. Als je ook hem nog aan een deel zet en ik door de klem te hiepen, dan slaat die oren door de kap. Dat is wel eens een beetje voor, maar heel voorzichtig moet ik hem aan een deel zetten. Ja. Oh, zie je, daar zit nog volle meer in. Als je juist wel eens wat vast zet op de bodem. Dan krijg je soms verhip er mee uit. Net alleen gaat de vuilnisman het opheen erg druk met al het afval. Ik bij het zwartstil aanregen van soms wel 2 uur lang. Ik 1 uur en 20 minuten. Zo, dat is mooi lang. Ja, en dat wie ik lang de laatste net. Nee. Dus waarom dan is het nou denk bij het punt van 2 uur. Maar ja. Je maakt er wat. Ja, het vat wie kan de kaart volstout met het idee van nou, dan maakt dat dan van de mol maar even. En dan een oorfamilielid die bestelt de karren. Dus die wil ik graag zien speel kwijt. Dus, wat heb je bij het eind gehoord? Ja, 2 hakken op roemje. Ja, dan wil je dat dwongen, hè. Ik zeg van nou, we kennen dan het voet, dus dan mag je dit maar even doen en doe dat maar even doen. Willy, wat had diegene die nou in de rij zit? Wat hout, wat vlieberekken en een gasflesje. Ja, weet het maar hier, ja, daar hebben we nog wat doen. Roesjes bij de dik voor mensen die gefrustreerd zijn. Lange wachttijden vanzelf. Mensen die ja, uren of soms 2 uur had hij naar regen staan om je wat spul kwijt. En
Ja, dan merk je in het begin dat mensen wel begrip in voor dat soort dingen. Maar ja, het wordt nu 5, 6 weken lang dat het al zo droog is en dat begrip wordt iedere keer wel wat minder. Dat kun je wel merken, ja. Eigenlijk is het elke dag is dat droog, ja. Het is, nou ja, als je op een beluchte hier valt er wel wat aan, hebben maar een beperkt aantal mensen hier op het terrein gaan. Maar ja, de regen die is, daar is het eigenlijk lang. Dus ja, hier op het terrein valt er wel een slagje daar. Maar ja, de mensen zelf maar lang wacht je. En dat is vervelend natuurlijk. En dat wordt dan wel eens op u gereageerd aan. Hè? Nou, dat zeg ik net bedenken. Eigenlijk alles. Verhuizing en bankstellen, inboedel, maar ook bouw- en sloopmateriaal. Hakjes, dat soort dingen. Een hele soort. Ja, alles wat mensen kwijt, maar het komt hier in feite. Het is prachtig mooi waar. Dat werken natuurlijk in die zin ook net in het voordeel. Want ja, meestal wel even in de tuin aan de gang. En ja, dat weet zelf wel hoe het gaat. Als je in de tuin zit, dan word je toch wel even wat aan vanzelf. Als je hier toch komen wil zwagen, dan wil je komen maar een karre vol spul. Dat het echt wel de moeite waard is om je heen. En kom net maar een kofferbakje. Want dat, ja, oren meestal moet ik op je wachtje. En sommige mensen die kennen het oors. Als je had het overleden is of je maakt een huis opnoemen, je maakt verhuizen. Ja, dat mag wel. En ja, het is dan wat sneu dat zulke mensen dan eigenlijk de dupe zijn van mensen die hier komen maar een kofferbakje met spul en dat soort dingen.